Of zo nou zeggen. Nou, goeiedag. Goeiedag. Je bent over filmen, ik zal even mijn baas verwittigen. Dat filmen wel ken. Waar ben we hier? Scheepswerf Draaisma. En maar waar hebben wij nou het genoegen? Jelte Toxopeus. Dat is een naam die komt van de eiland. Ja, dat klopt ook. Ik kom vanuit Zoutkamp. En hoe ben je hier dan met daar? Dat bootje wat daar ligt, die blauwe, die is van mij. Die heb ik De hier Hornsrif? gemaakt. Ja, Bootje? bootje. Daar woon ik op. Ja? Ja, Maar eens bij je zien. ja tuurlijk. Ja, dit is mijn bootje. Wil je nog binnenin kijken? Graag. Vind ik leuk. Maar ik vind je geen bootje. Oh ja, hij is niet kleiner. Dit is mijn huisje. Dit is anders wat als een huis. Hè? Zeker. Hoe lang Ja. ben je hier al? Nou, ik heb de scheepje zelf gemaakt, hè. Daar ben ik ongeveer 30 jaar mee bezig geweest. Zo. En ik woon er nou ongeveer 15 jaar op. Toen was je eerst nog niet klaar, maar nou wel. En dan heb ik jongens af en toe wat mee hier. En zo gaat dat. Alles wat onder water zit is nog oud, de rest is alles nee. Het hem zelf betimmeren, schilderen, het alles dien. Motor erin, we hebben al eens even geassisteerd. Want in het begin moest al alles nog leren natuurlijk, want hij was visserman. Hoor. Ik ben altijd visser geweest, visserman. Voor die tijd, zeg maar. Ja, dat was mijn leven eigenlijk. Tongetjes en scholletjes vangen op Noordzee. Ja, dat is heel anders wat, hè? Ja, dan mij al wat leert. Lars en ik, dat we eerst pruttelen en later wordt dat steeds beter en beter. Ja, het er ik al lees voor. Nou, er is net een scheepstimmerman die dat weer verspreken beter kent. Het is eigenlijk komt door een motorongeluk. Dus wij scheef in bocht en dan kwam ik met laars in de weg en wat tjing. En toen eraf vanzelf, hè? Ja. En toen was het over. Toen ging je de voeten kapot. Ja. Hele been, enkel verbrijzeld. En toen ik hier in het begin was, maar toen liep ik helemaal nog in het beugel. Maar ik kon wel weer wat scharrelen. Ja, maar je hoeft de zee niet meer op dus. Nee, dat werd niks meer. Kotten verkocht. Ja, dat is ook een heel verhaal hoor. Dat heeft ook wat met de vrouw te maken. Ja. Nou ja, ik kan me voorstellen dat je de helft van de tijd voortwint dat dat net goed is van een huwelijk. Nee, maar ja, dat wisten ze van tevoren ook. Hè? Je kan niet één dag weg en dan weer naar huis. Hè? Dat kan niet. Maar ja. En ik ben nog niks meer tegengekomen, eigenlijk. Alleen is het ook niks hoor, als het erop aankomt. Maar ja, als je de hele dag in de weer bent en je bent wat doen en zo, dit valt dat wel mee. En dan duw je er ook een beetje aan. Maar ik vind het niet leuk. Nee. Hij komt net als Justrik, hij er net van het schip Ouwest. Ja, dat hoeft net, maar ja, dat doet hij. En hij is op zichzelf, zo mij het zeggen. En dat berg en dat moet ieder van zijn eigen weer. Het mag nog een beetje gezellig maken worden hier. Ja, nou, het is mij is gezellig genoeg hoor. Ja, dit hokje, nou ja, waar moet je hier verder aan veranderen? Blomke. Ja. Nee, je bent net van de blomke. Ik ben niet van de blomkes. Nee. Of ze krijgen te veel water, of ze krijgen te weinig. We gaan altijd kop hangen. En nou dat het skip klaar is. Oh ja, we zien wel hoe het gaat. Iedere dag is weer één. Verder, ik maak me geen illusies meer hoor. Nee. Ik vind het wel goed. Het bootje is klaar. En als ik er zat van ben, ga ik het verkopen. Maar ik vind het wel prettig wonen zo. Ja.